Goedemorgen, meneer Boom. Goedemorgen. Leuk dat u mij wil ontvangen voor een gesprek. Graag, kom binnen. Dank u wel. Ja. Goedemorgen, dames en heren. We zijn hier in het kader van de Hoed en de Rand, het wekelijks programma van Roermond Televisie. En ik ben hier met een hele bijzondere eigenaar van deze prachtige winkel, meneer Boom. Kunt u iets vertellen over uw antiquariaat? Ja, ik ben hier al 45 jaar bezig. Zo. En ooit begonnen, omdat ik toch iets moest doen. Maar dit is heel waardevol. U hebt heel wat meegemaakt. Nou, waardevol. Als je ervoor open staat, is het leuk of interessant. Ik sta er voor open. Je staat ervoor open, ja. Maar wat zou je dan als waardevol beschouwen? Nou, dat u prachtige boeken hebt en toch een bepaalde publiek hier hebt. U zult wel veel dezelfde klanten terugzien, hè, of niet? Dat klopt. Dus wat 3/4 van de klanten zijn vaste klanten. En die anderen, dat zijn toeristen of mensen die toevallig in de stad zijn. En Dus die vaste klanten, hoe stelt u op de hoogte dat er nieuwe boeken zijn of blijven die om de week komen? Ja, het voordeel van vaste klanten is dat ze vast komen, ieder zijn regelmaat, de een eens in de week, de ander eens in het maand, de ander eens in het kwartaal. Dus dan merken ze dat vanzelf wel. Ja. En iedereen heeft zijn interesse op zijn eigen gebied. Dus Ondertussen weet u dat, dan zegt hij, kijk eens in dat hoekje. Ja, dus die komen er vanzelf in een hoekje terecht. Ja, wat maakt het dat u zo'n passie voor oudere boeken hebt? Nou, dat is heel langzaam gegroeid, denk ik. Mijn vader die werkte in een uitgeverij in Roermond bij Romen en Zonen. Dus thuis hadden wij een beetje boeken. Maar doordat hij op de uitgeverij werkte, hoorde je af en toe over redacteuren en schrijvers en de drukkerij. Dus dat maakte enige vertrouwdheid wel. Later heb ik een tijdje gewerkt bij een bibliotheek, een particuliere bibliotheek. In Roermond? Ja, om boeken ook aan te schaffen op geschiedkundig gebied. Toen ben ik begonnen bij de V&D, toen die pas geopend werd in Roermond. En kwam ik op een gegeven moment ook bij de boekafdeling terecht. En waarom bent u daar niet blijven hangen? Ja, je bent alleen maar verkoper achter de kassa min of meer en je kunt wat inruimen. Je kunt niet zoveel zelf bepalen. Dus dat beviel mij op het duur toch niet. En een vriend van mij die begon toen een tweedehands boekhandel in Roermond. En die ben ik gaan helpen. Op een gegeven moment deden wij dat met z'n tweeën. En daardoor kreeg ik dus meer ervaring met gebruikte boeken, want bij V&D is alles nieuwe boeken. Ja, was dat het ezelsoortje? De voorloper, dat was Funs Patelski, dat heette toen ook Boekhandel Patelski. Oh ja. Later is dat ezelsoortje geworden op de Bakkerstraat, ja. Wat maakt een antiquarisch boek waardevoller als een nieuw boek? Antiquarisch is een rekkelijk begrip. Misschien kunt u dus uitleggen. Antiquarisch zou moeten zijn dat het en oud is, zeg maar voor 1850, en zeldzaam. Maar in de praktijk gebruik je dat een boek wat 10 jaar geleden uitkwam, maar uitverkocht is, noemt men tegenwoordig ook antiquarisch. Dus dan is het wel nog zeldzaam, maar niet oud. Dus soms heb ik liever een modern boek wat zeldzaam is dan een oud boek wat niet zeldzaam is. En hoe kunt u beoordelen of het zeldzaam is? Hebt u daar een gidsen voor? Of? Nee, dat niet. Je kunt als truc altijd gebruiken van, kijk op diverse sites, boekensites. En als het boek daar weinig of niet aangeboden wordt, dan weet je wel dat het zeldzaam is. Maar als er 20 of 100 exemplaren worden aangeboden, dan weet ik dat het niet zeldzaam is. Ja, daar hebt u gelijk in. Kunt u eens een boek pakken en zeggen waar u op let? Ja. Wat voor boek is dat? Een willekeurboek. Zoals het eruit ziet, dit ziet niet uit. Nee. Dit is geen boek wat je gezellig 's avonds in bed gaat lezen, want dat is een beetje...
gescheurd, gedingest. Dus doorleefd stempels, noem ik dus, dat. ja, ga je gang. Vochtvlekken, onappetijtelijk. En innerlijk kan dat heel goed zijn, net zoals ik uiterlijk onappetijtelijk kan zijn. Nou, dat wil ik niet zeggen. Maar innerlijk misschien nog iets goeds heb. Zo is het met boeken ook. En als je dan kijkt dan waar het om gaat, dat is een soort bibliotheek. Toevallig dit is Duits, een soort boekenclub exemplaar. Van welk Uit de jaar is serie. dit? Het is wel oud, enigszins oud, 1854. Nou, dat Dus is qua zo leeftijd- behoorlijk. De leeftijd is goed. Maar het ziet niet uit. En als je zegt, de titel is in Duits, Ein Arzt in einer kleiner Stadt. Jawohl. Dus dat is een beetje een doktersroman, neem ik aan. Ja. Dus dat denk ik van, dat is oud papier. Ondanks dat het uit 1854 Ja, is. dat is zonde. Iets anders wat hier toevallig ook bij zit. Dit ziet op zich ook niet uit. Doorleefd noem ik dat. Doorleefd, dat kan. Maar het onderwerp is interessant. Het gaat over Napoleon. Met de titel Karaktermatige beschrijving van het bijzonder leven en gedrag van Napoleon Bonaparte. En dit is dan uit 1814. Dus dat is nog vrij snel op het eind van zijn leven. Ja, Alleen, helaas, het is het eerste stuk en het tweede stuk ontbreekt aan. Dus dat is ook Dat niet zal gek wel- op zo'n leeftijd. Hè? dat is dan nog iets waard, maar als het bij elkaar was, dan zou je zeggen, dan wordt het pas echt interessant. Dan kun je er ook meer voor vragen. Dus de inhoud is ook belangrijk. Heeft het een onderwerp wat mensen interesseert? Dat is belangrijk, ja. Dat is wel belangrijk. Als het niet uitziet, is het op zich niet erg, maar dan moet het een andere reden hebben dat iemand het zou willen hebben of erg leuk is. En dat is niet altijd. Schoolboeken, hier liggen heel veel schoolboeken, dat schiet ook niet op. Oude schoolboeken van onze jeugd, toen wij nog letterkunde moesten studeren op school, die bewaren wij waarschijnlijk ook niet allemaal. Nee. Of jij wel? Nee hoor. Nee, hè? Dan had ik nog een vraag. Is het publiek veranderd in de loop der jaren of is er een constante? Dat is moeilijk te zeggen. Het publiek vernieuwt zich steeds. Komen er ook jongeren? Zeker. Kijk, de ouderen sterven uit. Dus je hebt klanten die ik 30, 40 jaar geleden al had, die overlijden. En dan kom ik bij hun thuis en koop de boeken weer terug. Uw eigen boeken? Dat gebeurt vaak. Dan zie ik, heeft deze persoon ooit bij mij gekocht. Oh, wat Ik kan grappig. dat zien aan de manier waarop ik de prijs erin geschreven heb. Oh, wat grappig. Dus dat gebeurt wel, ja. Jongeren ook, eigenlijk constant toch wel, van middelbare scholen, anderszins als zij een bepaalde interesse hebben. Zeg maar, er zijn jongeren die interesseren zich voor archeologie of hebben een detector en gaan in de grond kijken of ze voorwerpen vinden. Daar willen ze documentatie over hebben. En die kunt komen u hier, leveren? ja. Of veel jongeren die Engelstalige literatuur, fantasy, romans, wat dan ook, lezen. Met name meisjes, Ja? jonge vrouwen, ja. Heel Wat veel. grappig. Vrouwen meer als mannen. Ja. U hebt veel titels over Limburg Ginzega. Ja. En daar is bepaald publiek voor. Ja, daar ben ik mee begonnen, omdat in de begintijd heb ik de winkel overgenomen van Frans Hendricks. Die had een natuurwinkel, annex regionale heemkundeverenigingen. En daar ben ik op doorgegaan, op heemkunde literatuur. Eerst Roermond, Hoorstreek, maar later van gans Limburg. Dus op dat gebied heb ik ook veel nieuwe boeken over onderwerpen, Limburgse geschiedenis of oorlog of Limburgse kunst of mijnen, dialect. Alles wat des Limburgs is, heb ik wel veel gekocht toen, ja. En adverteert u ook of weten mensen sowieso uw winkel te vinden? Ik adverteer weinig of niet.
Ik heb wel een periodiekje waarin ik nieuwe aanwinsten op het gebied van Limburgse geschiedenis aankondig. Dus aan klanten waarvan ik weet, daar ligt hun interesse, dan stuur ik hun dat toe. Aanvankelijk alleen papier, maar tegenwoordig uiteraard elektronisch. En daar komen mensen dan op af. Ja, als ze dan iets vinden, een soort catalogus is het dan, als ze iets vinden, zeggen nou dat boek, dat wil ik, leg dat voor mij apart of stuur het op. Is dat het kwartaalblad Limburgensia? Ja. En dat beheert u zelf helemaal? Ja. En daar weet u gewoon uw gericht publiek mee te trekken? Ja. Zowel privépersonen als vaak bibliotheken, archieven, instellingen, die er ook wel gebruik van maken, ja. Hebt u ook een bepaald boek wat uw favoriet is? Niet echt. Niet echt. Of een favoriete schrijver? Ik ben breed georiënteerd. Dus zowel literatuur vind ik interessant, maar ook cultuurhistorisch, dus een beetje geschiedkundig. Komen er ook wel eens beroemde schrijvers in uw winkel? De laatste tijd niet meer. Vroeger kwam Notenboom nog wel eens. Of ja, bepaalde journalisten. Maar echt schrijvers niet. We bestellen wel eens het via internet. Herkende u Notenboom dan? Of, Door dat gezicht van Notenboom is dan wel zo bekend dat je weet wie het is. en daar Of kon u... Boudewijn Buug is een keer hier geweest. Ja? Ja, ja. En wilde u ook met hun op de foto? Nou, dat was toen hadden ze niet zo'n goede fotografen bij zich. Maar hij was toen bezig met een studie naar in Eupen. En dat vond hij wel interessant en zocht literatuur op dat gebied. Dat weet ik wel nog. En hebt u nog een leuke anekdote die u kunt vertellen over de boeken? Iets wat leuks wat u meegemaakt hebt? Nou, ik koop veel boeken in bij particulieren, vaak ook bij na overlijden van iemand, als de boeken opgeruimd worden. En bij een bepaald pastoor had ik boeken gekocht en als bladwijzer had hij ergens een envelop. En daar zat dan nog de kerkbijdrage van een van de parochianen in. Oh, wat komisch. Ik heb lang getwijfeld of ik dat rechtmatig bij de koop inbegrepen mocht beschouwen. Of dat ik dat toch maar even aan de parochie meldde van dit is eigenlijk nog eigendom van de parochie. Dat is een leuk verhaal. Ja, ja. We hebben allerlei aspecten van uw prachtige werk gehad. Is er nog iets onderbelicht gebleven? Wilt u nog iets kwijt over uw werk met uw boekhandel? Nou, het is leuk werk, maar het is erg bewerkelijk, kost veel tijd. Waar gaat de tijd aan op? Ja, als je een doos boeken binnenkrijgt, moet je elk boek apart beoordelen. Wat is het en heeft het een waarde, wat kan ik daarvoor vragen? Dat is dus niet zo van je pakt het, je zet het in een rek. Dat is bewerkelijk, ja. En omdat er vrij veel binnenkomt, ik kan moeilijk nee zeggen, dus ik koop maar, dus alles ligt maar op de grond en in dozen. En er komt meer binnen dan eruit gaat en uiteindelijk gaat dat fout. Gaat u ook wel eens naar boekenmarkten? Ja, vroeger meer, nu minder van die boekenmarkten hier in de regio. Ja, ga ik wel toe. Niet naar die grote boekenbeurzen in Zutphen of in Deventer. Maar hier in de regio wel, ja. En dan vind ik het prettig, dan sta je aan de andere kant, dan ben je inkoper en niet verkoper. Dus je kunt echt nemen wat je U koopt dan in, u gaat dan niet staan met uw eigen stand? Nee, heb ik ook gedaan, niet meer. En zijn er ook wel eens boeken in de aanbieding of in de Ramsch, of houdt u vast aan bepaalde dit is prijzen? Constant Ramsch wat ik hier heb. En dus Ramsch op Ramsch en Prant, dan heb je boeken voor €1. Ja, dat is wel het absolute minimum, denk ik. Ja, want dat neemt toch ook plaats in. Ja. En doet u ook wel eens boeken weg dat u denkt, die lopen echt niet, of houdt u alles vast? Nee, als het echt niet loopt, dan komen ze uiteindelijk in de €1 bak terecht en daarna gaan ze nog verder weg.
Hetzelfde gaat met dubbel. Je kunt wel een boek 3-4 dubbel bewaren, maar dat Nee, dat heeft geen zin. geen Want zin. in de tijd dat je dat ene verkoopt, heb je alweer een ander kunnen terugkopen. Hoe lang meeste. denkt u nog door te gaan? Nog heel lang. Want ik ben nog geen 100, dus ik heb nog wat. Want hoe oud bent u nu? Ik ben pas 80 geworden. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. En u wil in het harnas sterven. Dat verwacht ik wel, ja. Dat dat gebeuren gaat. Nou meneer Boom, ik wil u danken voor dit gesprek en heel veel succes nog wensen met uw boekhandel, die zeker nog 20 jaar open blijft. Ja, dankjewel voor je belofte. Ja, tot ziens hoor. Tot ziens. Hartelijk dank. Dag. Dag. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. En Hotel Grand Café de Pauw.